Welkom, dit is Radboud Science Snacks, de korte wetenschapspodcast van de Radboud Universiteit, waarin onderzoekers ons bijpraten over een klein onderdeel van hun vakgebied. Vandaag zit ik hier met Lucienne van der Geld, een notarieel jurist, en we gaan het hebben over testamenten. Wat is een testament? Ja, een testament is een document waarin je vastlegt wat er met je erfenis moet gebeuren als je bent overleden natuurlijk. En een erfenis kan natuurlijk van alles zijn. Dat kan je huis zijn, maar dat kunnen ook je spullen zijn. En er zijn wel eens mensen die tegen mij zeggen, ik hoef geen testament te maken, want ik heb geen erfenis. Maar eigenlijk iedereen heeft een erfenis. Hè? Zelfs die mensen die alleen maar schulden hebben, die hebben een erfenis. En een testament maak je meestal bij de notaris. En je kunt dat document ook zelf maken, maar dat is maar heel beperkt. Dat zijn voor wat spulletjes in huis, die je dan één voor één moet noemen. En dan noemen we dat testament ineens een codicil. En dat moet je helemaal met de hand schrijven, één voor één noemen naar wie dat toegaat. Maar daar kun je bijvoorbeeld geen geldbedragen aan iemand toekennen. Een paar jaar geleden was het bijvoorbeeld mogelijk om bij de HEMA een testament af te sluiten. Wanneer is een testament rechtsgeldig? Want die van de HEMA was ook gewoon rechtsgeldig. Ja, die was ook gewoon rechtsgeldig, want uiteindelijk ging je naar een notaris om daar samen met de notaris een handtekening te zetten onder dat testament. Dat gaat allemaal nog op papier. En een testament is dus vaak rechtsgeldig in Nederland, omdat die notaris daartussen zit. En die notaris gaat kijken als jij, ik weet niet of jij een testament hebt gemaakt, hoef je niet te verklappen. Maar als jij, Lieneke, bij de notaris komt, gaan we eerst eens kijken, als jij zegt ik ben Lieneke, of jij dat ook wel daadwerkelijk bent. En wat heel belangrijk is, we gaan ook wel controleren of jij ook dat daadwerkelijk wilt, wat daar wordt vastgelegd in dat testament. En als jij dat dan ondertekent, en de notaris ook, dan staat juridisch vast dat jij op die en die dag wilsbekwaam was en ook dat gewild hebt wat er in dat testament staat en dat jij het ook echt was. En in andere landen kennen we dat niet, zeker in de Anglo-Saxische landen. In de Verenigde Staten bijvoorbeeld, is er altijd de vraag van, daar hoef je dus niet naar de notaris om een testament te maken. Zou je ook zelf kunnen maken. Daar is altijd de vraag van, is dat wel echt dat testament van die persoon? Is dat wel geldig? En daar zie je dan ook in series dat iemand dat testament vindt en dat dan in de open haard wordt gegooid. En dan is ineens het testament verdwenen. In Nederland kan dat niet. Prince, de artiest Prince, die is ook overleden zonder testament. Ja, denk ik dan, men heeft het niet gevonden. Maar zou hij nou echt geen testament hebben gemaakt? Aretha Franklin dacht men ook dat ze geen testament had. En daar vond men tussen de kussens van de bank, op een bepaald moment gingen ze toch dat huis eens even goed schoonmaken, vond men een schriftje waarin ze een testament had gemaakt. Althans, daar zijn rechtszaken over gevoerd van is dat wel een testament? Want het waren wat zinnetjes die op een testament leken. En toen ging het over haar handtekening. En